En dan gaan we naar een interview met Melissa Stamper uit Aruba. Ze was hier gisteren in verband met de première van haar film Sie Barranca por Apapia, Storia di Sclavitud. Het gaat over verhalen over slavernij op Aruba, dat weer een hele andere geschiedenis heeft dan Curaçao. Ook daar waren plantages, net op Curaçao, maar ze zijn er bijna niet meer. Het is heel moeilijk ze terug te vinden. En dat heeft Melissa Stamper in haar film gedaan. Het speelde op Aruba verschillende weken in de movies. En gisteren was de première hier bij de movies Curaçao. Kijk naar het interview dat we hadden met Melissa Stamper. Melissa Stamper, welkom in de studio. Het is vandaag de 23e en vanavond is er een première van iets heel bijzonders, namelijk je eigen film hier op Curaçao. De film heet Sie Barranca por Apapia, Storia di Sclavitud. En het is een lang proces geweest. Wanneer is het begonnen? Dat klopt, dankjewel voor de uitnodiging. Het begon eigenlijk met een artikel. Ik ben journalist en ik kreeg opdracht van Caribisch Netwerk van na de excuses schrijf een artikel over de slavernij op Aruba. En eerlijk gezegd wist ik niet zoveel over onze eigen geschiedenis. Dat zorgde ervoor dat ik een podcast deed en historici, antropologen heb gevraagd van hoe zit het eigenlijk. En vanuit daar was er één zin van Edric Cruz, die bij het Nationaal Archief van Aruba werkt. Die zei, op Aruba kennen we eigenlijk plantages niet, omdat we de term plantages niet gebruiken. Je ziet ze eigenlijk in de archieven onder de naam terreno, kunuku, concessiegronden. Dus dat was een trigger om eigenlijk uit te zoeken waar zijn deze plekken. En dat leidde dus tot de documentaire. Want het is anders dan hier op Curaçao, waar nog meer aandacht voor de plantages is dan op Aruba. Dat vind ik het meest boeiende als je kijkt naar de eilanden. Dat het is allemaal heel anders hoe de slavernij is ervaren. Want hier in Curaçao zie je landhuizen, dus het is nog steeds tastbaar. Ja. Op Aruba is alles eigenlijk verder bebouwd. Ja. Dus die locaties kan je eigenlijk niet zo snel zien dat er iets was. We hebben alleen maar Fort Zoutman, die nog steeds tastbaar is. Maar de rest, allemaal gewoon bebouwd. Dus ik moest echt een digitale mapping gaan doen hierover. En daar is een hele speelfilm een film uitgekomen. Die heeft gedraaid op Aruba. Was er veel belangstelling voor? Ja, het was verrassend om te zien dat mensen echt interesse hadden. Want als je dan vergelijkt met Curaçao, Aruba is niet heel erg mee bezig met dit gedeelte van onze geschiedenis. Ja. Omdat, ik noem het collectief geheugenverlies. Na de afschaffing, omdat we een mix van een mix zijn... Ja. Hadden jullie zoiets van, we willen daar niet over praten. Het is makkelijker als we gewoon doen alsof het is in het verleden en dan laten we het gewoon verder. Maar dat betekende wel dat de generaties niet daarover spraken. Ja. Waardoor mensen daadwerkelijk dachten van, dit is hier niet gebeurd. Ja. Dus zelfs in het proces van het maken had ik mensen die tegen mij zeiden, dit is hier niet gebeurd. Dus waar heb je het over? Dus toen ik eigenlijk in première ging, was het wel even een beetje afwachten van hoe mensen zouden reageren. Maar de reacties waren heel positief. En ook dat mensen naar mij toe kwamen en echt heel dankbaar waren. En zeiden, weet je, eentje zei, ik wil je heel erg bedanken, want mijn oma, die zei vroeger, die vertelde verhalen hierover, dat ze zich nog herinnert. Maar mijn moeder die zei van, dat is niet waar, dat klopt niet. Dus oma was een beetje gelijk gegeven. Ja, dus dat was heel fijn om te horen. Dus vandaar dat ik ook eigenlijk dit verhaal naar alle andere eilanden binnen het Koninkrijk. Ja. Omdat ik de indruk heb dat we eigenlijk wel moeten gaan kijken naar vanuit ons eigen perspectief hoe deze geschiedenis eigenlijk heeft plaatsgevonden. Ik vind het heel mooi. En zoals ik zei, de 23e is de première. Hij wordt in de movies getoond hier zo. Punda of Otrobanda? Allebei. Allebei. Nou, alleen ik kon het niet online zien voor Punda, maar de tijden voor Otrobanda heb ik wel kunnen zien. Dus iedereen kan er naartoe tot en met 29 april. Dus je moet wel snel zijn. Eén deze dagen voor een week naartoe gaan. En is het, wat kun je zeggen over de film? Want je maakt een film over iets wat je niet direct ziet. Dus dat is niet zo makkelijk, denk ik. Dat klopt. Wat je eigenlijk ziet in de documentaire is
Je hebt interviews met historici. Die eigenlijk de context geven van wat zich plaatsvond. Maar wat ik heb gedaan is de locaties die niet meer tastbaar zijn, heb ik eigenlijk een soort van reenactments gemaakt van waar gebeurde verhalen in de archieven. Ja. Dus dan krijg je Virginia te zien, Virginia, die eigenlijk de meest bekende, zij is tot nu toe onze Tula, zeg maar. Maar je hebt ook Flip, je hebt Huang. Zelf vind ik het verhaal van Flip heel mooi, want het gaat over het verhaal van de taboe. Ja. En daar kun je vergelijkingen vinden over hoe taboe eigenlijk taboe werd gezien. Niet alleen maar op Aruba, maar ook in Curaçao. Dus het is zeker een combinatie van archiefonderzoek, digital mapping en ook reenactments van waar gebeurde verhalen. Dat is hartstikke mooi. Dankjewel voor het maken en ik hoop dat veel mensen gaan kijken. Dankjewel.